Een hele goede avond, beste kijkers, en welkom bij een speciale uitzending van het NOS Journaal. Vanavond was item een voordeurbrand in Eindhoven. Ik zou zeggen, laten we overschakelen naar onze verslaggever Gerrit. Ja, dit is Gerrit hier vanuit Eindhoven. Ja, ik zou zeggen, kijk even met ons mee. En we hebben een hele bijzondere BN'er voor u als getuige van deze voordeurbrand. Is a burning thing, and it makes a fiery ring, bound by wild desire. I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. Ik zweer het, zie je, iets in die geest. Dat kun je niet zeggen, joh. Mijn flippers uit. Dat is wel jammer. Roei! Al met al is het allemaal wel goed afgelopen. Dus dit was Gerrit vanuit Eindhoven. Terug naar de studio. Gerrit, je had het er ook nog over dat er een BN'er aanwezig was. Nou zijn we wel met z'n allen heel erg benieuwd wie dat zou mogen zijn. Ja, Tering, dat is waar ook. De BN'er, Maarten van der Weijden, wordt gezien als potentieel verdachte en eveneens eventueel als getuige, maar dat moet later nog uitwijzen. Toen de volgende dag onze verslaggevers Maarten in het zwembad confronteerden met het feit dat hij eventueel als getuige of als dader gezien wordt, reageerde hij als volgt. Maar alles moois komt een eind. En het sprookje is af, de cirkel is rond. Ik wens jullie het beste. Het gaat jullie goed. Dank jullie wel. Dit was een uitzending van het NOS Journaal. We wensen u een fijne avond en tot ziens.